Hallo, welkom op onze vierwekelijkse podcast waar we praten over narcisme en de impact ervan op het leven. Vandaag een heel bijzonder onderwerp, namelijk wat gebeurt er wanneer een narcist ernstig ziek wordt. En we moeten het ook even hebben over de actualiteit, want er zijn zeer trieste dingen gebeurd waar mogelijk narcisme aan de grondslag ligt. En de vraag die we nu gaan behandelen, die werd al enige tijd geleden gesteld door een kijker naar een video. En die vraag luidt: hoe gaat een narcist om met ziekte en gebruiken ze dat om aandacht te trekken? Nou, als je ooit met een narcist te maken hebt gehad, dan weet je dat deze situatie het nog veel ingewikkelder maakt. En vandaag duiken we erin en bespreken we hoe de ziekte soms ingezet kan worden als een krachtig manipulatiemiddel. Zoals altijd is ook weer Tanja van Rij aanwezig, holistisch coach en ervaringsdeskundige op dit gebied. Welkom Tanja. Dank je, Herman. Fijn om hier te zijn. Mijn grootste vreugde ervaar ik als ik slachtoffers van narcistisch misbruik weer in hun kracht kan zetten, zodat ze hun beste leven kunnen leven. En jij en ik hebben met dezelfde intenties en achtergrond eigenlijk deze samenwerking opgezet om mensen sterker terug te laten komen na narcistisch misbruik. En het onderwerp wat we nu behandelen raakt me heel erg. In mijn eigen leven, en dat sommige van mijn cliënten, heb ik gezien hoe ziekte door een narcist gebruikt kan worden om zichzelf in een slachtofferrol te zetten en de ander in de rol van slechterik. Of het wordt gebruikt om ergens hun zin in te krijgen. Kun je daar wat meer over vertellen, Tanja? Nou, wat je vaak ziet is dat de narcist ziekte gebruikt om aandacht te vragen en controle te houden, terwijl ze zich voordoen als het slachtoffer. Het slachtofferschap geeft ze macht en controle is waar ze naar hunkeren. Ze vergroten het slachtofferschap uit, maken hun situatie dramatischer dan nodig en gebruiken het om mensen om hen heen te manipuleren. Bijvoorbeeld, jij bent degene die voor hen moet zorgen. Jij bent degene die schuldig is als je niet doet wat zij willen. Ze spelen op je schuldgevoel en gebruiken de ziekte als een soort wapen. Dat klinkt heel intens. Ik kan me zo voorstellen dat het voor de omgeving heel moeilijk is om dat te herkennen en te hanteren. Kun je een paar voorbeelden geven hoe ze dat doen? En zeker een narcist die ziek is, die kan bijvoorbeeld constant praten over hoe zwaar het voor hen is, alsof ze de grootste last dragen. Of ze kunnen het gebruiken om anderen ervan te overtuigen dat jij de slechterik bent als je je grenzen stelt. Of ze gebruiken de ziekte om iedereen te laten geloven dat ze een soort heiligen zijn die onvoorwaardelijke steun verdienen. Of ze geven jou het gevoel dat je hen laat vallen als je niet genoeg aandacht geeft. Ze draaien het zo dat jij je schuldig voelt, terwijl zij eigenlijk een oude spelletje blijven spelen, maar nu met ziekte als extra wapen. Oké, dat herken ik gedeeltelijk ook. Ik heb zelf dus een narcistische moeder. Ze is nooit ernstig ziek geweest, dus ze heeft ook nooit de gelegenheid om dat in te zetten. Maar door de actualiteit kwam er wel weer iets in gedachten. Iets wat ik zelf niet bewust heb meegemaakt, omdat ik toen nog veel te klein was. Wat ze me wel heeft verteld en wat later ook eens door een zus van mijn vader te sprake werd gebracht. Nou, mijn moeder heeft ooit rond verteld dat ze zo'n verschrikkelijk leven had, dat ze op het punt stond om er een eind aan te maken en samen met mijn zus en ik in de auto het IJsselmeer in te rijden. Nou, die tante die dat later te sprake bracht, die sprak er schande van dat ze ons dan ook de dood in wilde jagen. Nou, of ze dat echt wilde doen, ja, dat weet ik niet. Kan ook aandachttrekkerij geweest zijn. Maar ja, feit is wel dat het onlangs echt is gebeurd. En wat nu precies de geesttoestand van die man was, we mogen natuurlijk niet een oordeel vellen of dat een narcist was. Ja, dus wat de geesttoestand was, dat weten we niet. Maar komt mij over op een mentaliteit van, als ik ze niet krijg, dan krijg jij ze ook niet. Nou, het lijkt me dus niet dat een liefhebbende ouder de eigen kinderen de dood injaagt. En ook niet wanneer je zelf het leven meer ziet zitten. Tanja, wil jij iets over zeggen? Ja, nou ja, het is natuurlijk ontzettend in de actualiteit geweest, hè, Klaas B. En wat ik heel erg heb gevonden, is dat in sommige van de commentaren stond van ja, ik heb hem zien huilen in de auto daarvoor nog. Hij had geen andere keuze. Hij was zo getergd tot het einde. Dat zelfs zijn slachtofferschap door andere mensen werd geaccepteerd. Terwijl het overduidelijk is, ongeacht wat hij mankeert,
Het is overduidelijk dat deze man ehm, geen slachtoffer is in dit geval. Hij is de moordenaar van zichzelf en hij is de moordenaar van zijn kinderen. Dat maakt hem per definitie schuldig. En het klinkt ook heel erg als narcistische wraak. Daar gaan we het nu niet over hebben, want we hebben het nu over wat een ziekte, hoe ziekte gebruikt kan worden bij een narcist om zijn zin te krijgen of haar zin te krijgen. Maar misschien is het wel goed om daar een aflevering aan te wijden. Wat is nou narcistische wraak en wat voor gevolgen heeft het? En hoe erg is het dat mensen bereid zijn om inderdaad als wraak zichzelf het leven te beroven? En daar heb ik ook een voorbeeld van overigens al gemaakt als misbruik van ziekte. Maar niet alleen dat, maar dan ook nog eens je eigen kinderen daarin mee te slepen. Het is narcisme ten top. Als je iemand zo erg wil straffen dat je je eigen kinderen daarvoor vermoordt. Ik vind het heel, heel erg dat deze maatschappij blijkbaar, dat er mensen zijn in deze maatschappij die dan nog denken dat zo iemand een slachtoffer is ook. Ja. Ik weet niet hoe jij erover denkt. Nou, zoals ik al zei, we mogen niet het oordeel vellen, dat is een narcist, maar er is nog wel een hoop wat erop wijst. Inderdaad ook, wat je bij narcisten ook vaak ziet, dat mensen het slachtoffer niet geloven. Van, dat is zo'n aardig iemand. Dat zie je hier eigenlijk ook. En wat ik ook van iemand heb gehoord, is dat hij zeer manipulatief was. Ja. Dat duidt er ook op. Ook Het is ook niet zo dat het is niet zo dat ik hem diagnosticeer hierbij. Ik zeg alleen, hij is absoluut geen slachtoffer. Wat hij ook wel is, hij is geen slachtoffer. Hij is hier de dader. Dat is alles wat je kan zeggen. Hij heeft die kinderen ontvoerd, hij heeft zichzelf vermoord, hij heeft hun vermoord. Ja, dat is een zeer trieste zaak. Gewoon. Ja. Ja. Maar goed, ik wou wat voorbeelden geven uit mijn eigen leven over hoe ziekte wordt gebruikt in mijn leven en ook van mijn klanten om hun zin te krijgen. En als eerste mijn narcistische moeder. Ik heb er heel lang over gedaan voordat ik durfde het contact met haar te verbreken. Want je hebt toch een soort van gevoel van het is toch je moeder, moet je het niet nog een kans geven? Nou, uiteindelijk had ik het aangedurfd en nog een paar weken later belandde ze in het ziekenhuis. En ik voelde me meteen weer in de oude rol van gehoorzame dochter die moest zorgen. Ik dacht, ja, nou moet ik toch zeker wel even langs gaan. Maar het voelde niet goed. Ik dacht, heeft haar ziekte haar plots ineens een goed en liefdevol mens gemaakt? En het antwoord was nee. Ze was nog steeds dezelfde, alleen nu met een ziekte. Nou, haar ziekte was echt hartfalen en longkanker, maar werd ontzettend groot gemaakt. Dit was al jaren geleden gebeurd, maar sinds die tijd moet ik horen hoe ze echt nog maar een paar maanden te leven had. Dat ik toch echt een keer langs moet gaan voor het te laat is. Ze nam afscheid, vierde een symbolische laatste verjaardag, compleet met herinneringen ophalen. Begrijp me goed, ik had haar niet slechts gewenst, maar ze leeft nog steeds en heeft inmiddels al meerdere keren haar laatste verjaardag gevierd. Ze gebruikte haar ziekte om mij als harteloze dochter af te schilderen. Mijn besluit om afstand te nemen, nodig om mijn grenzen te bewaken en mijn mentale gezondheid te beschermen, werd door haar verdraaid tot het verhaal dat ik degene was die haar in de steek had gelaten. Dat ik degene was, zonder gevoelens van liefde. Mensen moesten eens weten. Sommige verhalen die ik hoor in mijn werk van mijn klanten zijn ronduit schrijnend. En ik wil voorbeelden geven die heftig zullen zijn, maar het toont de extremiteit waar manipulatie soms toe leidt. Ziekte wordt verzonnen of gebruikt om een narratief te creëren waar de narcist het mooiste uitkomt en jij het slechtst. Ook mentale problemen worden misbruikt om controle uit te oefenen. Wat nu volgt kan wat confronterend zijn voor sommige luisteraars, maar na het verhaal wat we net hebben besproken denk ik wat minder. Bijvoorbeeld een narcistische vriendin van een van mijn cliënten was zeer depressief en bij vlagen suïcidaal. Als hij iets niet wilde doen, wat zij wel heel graag wilde dat hij deed, dan zette ze een mes op haar keel en dreigde ze zichzelf iets aan te doen.
als hij niet heel snel wilde doen wat zij wilde. Pas op, hè. Ook heb ik gehoord hoe een dochter gestraft werd door haar narcistische moeder op de ultieme manier. De moeder had zelfmoord gepleegd en in de afscheidsbrief haar eigen dochter daar de schuld van gegeven. Hoe tragisch ook, het laat zien dat narcistisch gedrag kan evolueren in een destructieve kracht. Sommige narcisten gaan ver in het behouden van controle. Zelfziekte of zelfdestructie kan erin een rol krijgen. Dat zie ik helaas te vaak terug, zowel persoonlijk als professioneel als in het nieuws. Tanja, het is duidelijk hoe intens deze situaties kunnen zijn. Maar waar ik benieuwd naar ben, wat zegt de wetenschap hierover? Kun je ons helpen begrijpen waarom narcisten zo omgaan met ziekte en kwetsbaarheid? Ja, narcisme is een complex fenomeen en het helpt enorm om het vanuit wetenschappelijk perspectief te bekijken, omdat het ons inzicht geeft in het waarom van bepaalde gedragingen. Om te beginnen, mensen met een narcistische persoonlijkheidsstoornis hebben vaak een sterke behoefte aan bewondering en aandacht. Dit is niet zomaar een ego, maar een diep gewortelde psychologische behoefte. En die behoefte is vaak zo sterk dat ze er alles voor doen om die in stand te houden, zelfs als dat ten koste gaat van anderen. En die behoefte aan aandacht verklaart waarom ze ziekte gebruiken als een soort instrument om medeleven en zorg af te dwingen. Een onderzoek, bijvoorbeeld het artikel uit het Journal of Personality Disorders uit 2022, toont aan dat mensen met NPS vaak moeite hebben met het tonen van echte empathie. Dat betekent niet dat ze nooit zorgzaam zijn, maar dat ze het vaak gebruiken om hun eigen doelen te bereiken. Als een narcist ziek wordt, kan de ziekte dus een nieuw middel worden om die aandacht en bewondering te verkrijgen. Ze kunnen symptomen uitvergroten, overdreven lijden tonen of zichzelf positioneren als slachtoffer. Dit sluit aan wat de wetenschap gewenst slachtofferschap noemt. Gewenst slachtofferschap is een interessant concept. Het betekent dat iemand bewust of onbewust de rol van slachtoffer aanneemt omdat het voordelen oplevert. Meer aandacht, meer controle over anderen en minder verantwoordelijkheid. Bij narcisten kan het gedrag een strategie zijn om anderen te manipuleren. Er zijn bijvoorbeeld studies die aantonen dat narcisten vaak een sterk conflicterende relatie hebben met kwetsbaarheid. Ze willen niet echt kwetsbaar zijn, maar spelen het vaak wel uit om anderen te beïnvloeden. Nou oké, dat is fascinerend. Dus alsof ze kwetsbaarheid inzetten als wapen. Ja, en er zijn ook neuropsychologische studies die laten zien dat narcisten een verminderde activatie hebben in hersengebieden die empathie en emotionele verwerking reguleren. Daardoor kunnen ze moeite hebben om echt mee te voelen, maar zijn ze wel heel bedreven in het herkennen van situaties waarin ze kunnen profiteren. Dus hun hersenen werken op een manier die minder empathisch maakt, maar strategisch juist heel goed om mensen te kunnen manipuleren. Dat klopt, helaas. Daardoor zijn ze vaak heel vaardig in het lezen van anderen en het aanpassen van hun gedrag om aandacht te krijgen. Bijvoorbeeld, als ze merken dat ziekte je raakt, zullen ze dat aspect extra benadrukken. Zijn er ook onderzoeken die specifiek kijken naar hoe narcisten omgaan met ziekte of fysieke kwetsbaarheid? Er zijn niet heel veel studies die dat direct onderzoeken, maar sommige klinische case studies laten zien dat narcistische patiënten hun ziekte soms gebruiken om behandeling te sturen. Bijvoorbeeld door artsen te manipuleren of behandelaars tegen elkaar uit te spelen. Ook binnen de psychologische literatuur wordt benadrukt dat ziekte bij narcisten vaak samengaat met een verhoogde behoefte aan controle. Ze willen niet alleen aandacht, maar ook de regie houden over een situatie en de mensen om hen heen. Wat betekent dit voor mensen in hun omgeving? Dat betekent dat je je bewust moet zijn dat ziekte bij een narcist een complexe dynamiek kan veroorzaken. Enerzijds is er echt leed en zorg nodig en anderzijds kan een narcist ziekte gebruiken als een strategie om macht te behouden. Als je dat begrijpt, kun je beter omgaan met de tegenstrijdigheden die je ervaart. Het medeleven en de voorzichtigheid. Dat is echt verhelderend, Tanja. Het is mooi hoe de wetenschap ons helpt om te begrijpen wat er speelt, zodat we niet alleen reageren op het gedrag, maar ook kunnen omgaan met de emoties daarachter. Ja, en het moedigt je ook aan om altijd je eigen grenzen te bewaken, ook als het moeilijk is.
Want ziekte kan mensen kwetsbaar maken, maar bij een narcist is het altijd goed om alert te blijven op manipulatie. De ziekte zal ingezet worden als controlemiddel. Dat is heftig. Wat kun je doen als je jezelf mee te maken hebt? Maar het allerbelangrijkste is om grenzen te blijven stellen, ook al is dat heel moeilijk, en jezelf te beschermen. Wees alert op manipulatie, ook als het gaat om ziekte. En houd contact met mensen buiten de situatie om steun te krijgen. Durf nee te zeggen, ook al voel je schuld. Blijf je eigen gevoel serieus nemen. Je intuïtie liegt niet. Zoek eventueel hulp bij een therapeut of coach die begrijpt wat narcisme inhoudt. Hey, dat zijn waardevolle tips. Zeker als je het gevoel hebt dat alles op je afkomt. Tanja, bedankt voor je openheid en het delen van jouw ervaringen. Het is een zwaar onderwerp, maar belangrijk om het bespreekbaar te maken. Graag gedaan, Herman. En ik wil iedereen die hiermee worstelt meegeven, je staat er niet alleen voor. Het is oké om jezelf te beschermen en te kiezen voor je eigen gezondheid en welzijn. Wil je dat jouw vraag ook wordt beantwoord in deze podcast/videocast? Stel hem in een reactie onder deze video. En wie weet behandelen we volgende maand jouw vraag. Wil je onze volgende aflevering niet missen? Abonneer je op dit YouTube kanaal. Klik ook even op het duimpje omhoog, want dat helpt het YouTube algoritme om deze video aan te bevelen aan de geïnteresseerden. Dan nu zoals inmiddels het traditie is geworden, de famous last words van Tanja. Oh, voordat ik woord aan Tanja geef nog één ding. Dit t-shirt, dat kun je bestellen op de website www.narcistontmaskerd.nl. Op een beetje ludieke manier dat maken we dan, vestigen we mensen dan op het fenomeen narcisme. Oké, dan geef ik nu het woord aan Tanja voor de last famous words. Famous last words. Als een narcist ziek wordt, wordt het masker niet afgezet. Het verandert alleen van vorm. Maar laat je niet in de war brengen. Jouw compassie is waardevol, maar het mag nooit tegen je worden gebruikt. Je mag liefhebben en grenzen stellen. Je mag meevoelen zonder jezelf te verliezen. Ziekte is geen vrijbrief voor manipulatie. En jij bent niet koud of slecht als je ervoor kiest om jezelf te beschermen. Zelfzorg is zorg. Ook dat mag heilig zijn.